is zo'n gevoelig onderwerp. Beste vrienden, persoonlijk vind ik het feit dat we geld moeten vragen als autonoom land pijnlijk. Coho doet pijn. Maar voor Coho hadden we het al moeilijk. Curaçao gaat door moeilijke tijden. Dit is het onontkenbare realiteit van onze eiland. Maar waarom hebben we het moeilijk? Komt het door de pandemie? Ligt het aan de grenssluiting met Venezuela? Was het een fout om mee te gaan met de sancties vanuit Europa tegen ons buurland, waar we eeuwenlang een goede relatie mee hadden? Beter een goede buur dan een verre vriend, toch? Deze spreekwoordelijke gezegde is uitleend uit mijn favoriete boek Spreuken 27:10, waar staat: laat je vriend en de vriend van je vader niet in de steek. Maar ga niet naar je broer als je in moeilijkheden zit. Je hebt meer aan een vriend dichtbij dan aan een broer ver weg. Samengevat betekent dit dat je in tijd van nood meer hebt aan een goede buurman dan aan een vriend die zich op grote afstand bevindt en daardoor toch niet kan helpen. Buren kunnen ons eerder hulp verlenen dan bloedverwanten of vrienden die ver weg wonen. De relatie met deze buurman is nu na eeuwen verpest. Mijn grootouders komen uit Venezuela. Meerdere Curaçaoënaars hebben familie- of commerciële banden met Venezuela. Zelf denk ik dat we akkoord zijn gegaan met deze sancties omdat we er graag bij willen horen. Het volk van Curaçao heeft bewust ervoor gekozen om binnen het koninkrijk te blijven. Toch kunnen wij niet voorbij gaan aan het feit dat de schade aan onze economie door de grenssluiting enorm is. Het doet pijn, maar Coho is nog pijnlijker. Begrijp me niet verkeerd. Het was onze beslissing en de consequenties dragen we ook. Maar je doet het omdat je in een koninkrijk zit en je eensgezind wil zijn. Je snijdt in je eigen vingers omdat dit een koninkrijksnorm is. Dan hoor je plotseling dat er een Caribische norm moet komen. Geen koninkrijksnorm meer, maar een Caribisch norm. Curaçao heeft het moeilijk. Naast het toerisme is er eigenlijk momenteel geen andere grote economische pijler. Je probeert om op eigen kracht te staan en dan valt de raffinaderij ook stil. Dagelijks zie ik en help ik mensen die diep in de armoede zitten. En het doet pijn. Maar Coho is nog pijnlijker. Ondanks de verschillen onder de fracties hebben de Staten van Curaçao recentelijk unaniem ingestemd met een motie waarin de pijnpunten ten aanzien van de huidige ontwerp van Rijksweg Coho expliciet worden benoemd. De dringende aandacht van de koninkrijkswetgever voor deze pijnpunten wordt met klem verzocht. Een korte geschiedenisles van Curaçao leert je snel van een trotse volk te zijn. We lossen liever onze problemen zelf op. Vuile was wordt niet naar buiten gehangen, etc., etc. En dan komt de pandemie boven het geheel en maakt het duidelijk dat we het niet alleen aan kunnen. Steunend op eigen kracht, doch een beroep maken op de wil elkander bij te staan. Nederland schiet ons te hulp zonder vertraging. De kracht van het koninkrijk laat zich zien. Wij krijgen steun voor ondernemers. Vaccinatieprogramma's worden opgezet. Artsen en verpleegkundigen vliegen 9 uren om ons bij te staan. Curaçao is en zal hier eeuwig dankbaar voor zijn. De noodzaak voor hervormingen wordt ook duidelijk. Doorpakken, denkt iedereen. We komen zelf met ideeën. Eerst in de groeistrategie, landspakketten en andere hervormingen. De landspakketten hoeven niet opgelegd te worden. Bewijs hiervan is ook dat het nu al zonder Coho voorspoedig loopt.